We misten veelal geduld in het leven. Alles is rush, maar we moeten geduldig wezen. We dulden vele, maar amper, we zijn soms dul op het leven. Maar hoe minder geduld hebben en hoe meer dul dan blijven. Alles is het dit waarop dat plaats moet vinden. Het is logisch dat de eerste wijs nog gewoon de laatste zin. Want alles dat je moet forceren, had op een dag verdwijnen. Dat niet vanzelf komt, dan komt het meestal niet aan bemin. Het is leren wachten op die ideale omstandigheden. Ik kan niet elke dag lyricale romansen schrijven. Soms zet ik ween dan is ik niet in een blad, maar absorbeer ik zo die me subliminaal de gedachten geven. Wat ik soms maar vele jaren later mee naar buiten kom. Onze daden zijn op kosmisch vlak niet uit te gom. Elke stap de wijs gezet en is maar juist om de innerlijke drang tot bewegen lieten tot uiting komt. Moment dat hem is opdrong. Elke actie de voorbestemde tijdstip waarop dat in een fractie moet gebeuren. In tune met het geheel dat je omvat. Dus hij rusht gewoon niet vooruit, maar zet je alleen een modde stap. All I fancy is patience. All you got to do is make sense. Nobody rush it, my brethren. Nobody rush it, my sister. Patient of what we need in all the world is how we really say. Patient of what we need in all the nights and all the day. Nobody rush it, better hush it. Nobody rush it, you might crush it. We missen veel geduld in het leven. Alles is rush, maar we moeten geduldig wezen. We dulden vele, maar amper, we zijn soms dul op het leven. Maar hoe minder geduld hebben en hoe meer dul dan leven. Alles is het dit waarop dat plaats moet vinden. We moeten accepteren dat er ook dagen lastig zijn. Dat niet als ze vanzelf loopt. Of dat je angst verdwijnt, moment dat je tot jezelf komt. Maar het is net de verandering die zorgt dat we appreciëren kunnen. Het is de wisselwerking tussen twee objecten of subjecten die dus ene punt ter waarde referentie is. Het is leren stilstaan, like dat er niet te wijzen is of niks naar wat ik wil gaan. De echte kracht zit in het kairos van de ding te kennen. Alleen moet de handelen, onderhandeling, goed ritme en alleen moet te uiten dat er innerlijk iets deelbaar is. Als leerling weten wanneer dat je voor een leraar zit. Je ogen open om de lessen uit te zaten. Al voldoende geestesvoer incorporeren in je avondmaal. Verzamelt al je krachten en sterk je tempel aan. In de eerste plekken moet je belang verstrekken aan jezelf belang. Win die niet op, je soms het gevoel hebt dat de klokken stopt. De uitgebleven kansen van vandaag zijn er morgen nog. Ieder moment dat ze betekenis dan naar je komt. Dus zie geduldig, zo onthul je de verborgen tocht die in de dingen geslummerd ligt. Loop niet vooruit op zaan, al is de pit gigantisch. Zij de kracht voor de ruttegraal. Tracht dan te voelen wanneer dat iets staat te gebeuren. En veel trek het zonder twijfel of de resultaten wel steuren. All we got to do is get to try and make sense. All we got to do is get to practice patience. Me tell ya, whoa, yeah. Patient of what we need in all the world is how we really say. Patient of what we need in all the nights and all the day. Nobody rush it, better hush it. Nobody rush it, you might crush it. We missen veel geduld in het leven. Alles is rush, maar we moeten geduldig wezen. We dulden vele, maar amper, we zijn soms dul op het leven. Maar hoe minder geduld hebben en hoe meer dul dan leven. We missen veel geduld in het leven. Alles is rush, maar we moeten geduldig wezen. We dulden vele, maar amper, we zijn soms dul op het leven. Maar hoe minder geduld hebben en hoe meer dul dan leven. I think the new wave conjugations will tell a better story of how our world works.